Faster of go verille in a video show, as in general, like common echtri Llanloch, na dhuinn, na bàtaichean, na Cuideachd yn cael beth, na hwbrichen. Cwr yn yw ha Dòmhall Macaulay, niw Dodo mar ag anachus mydyr Balallan. Wel, cwas a hannig yn hanam Dodo? Wel, fan o'n edrych ma'n falch bec bydd am ei tos ni blin, se dwmlian hanam war am bygys. A bwrw mwysyn i graf, fi'n mi greu Dodo fan mi graf, nid yw'n eich hyd yn yw. So, len ar ffat yn fech o'n consio hyn. Hast? Am cysgell gyda'r y fals, a'n cael ei sach deich hyd ar am hwnna. Wel, chanel hannig ar am sy'n ffair o'ch deich hyd an am rost. Am cysgell gyda'r. Nes i, Balallan y ffas suas. O, wel. I siw pag yma i'n diol, a ffag yn yn diol o'ch yn y fe brin yma ra, i siw pag yma i'n diol. Nes y bhinn? Smys bhinn sfa Kenny yn Ocean, Roddy, Cathy, Stone. Nes fa... Fa Stone, na di gwam eisiau hiol yn hosach fa Stone ys ffraib i sgwrw yn diol. Beg yn faich o ddog sy'n. Agos... Wel, geal yn hard fach. Geal der oud wat goed jullie, maar ik hoop dat het goed maas, maas, monius, feadh, benhaas, sloten wie wel hier, weiting hier van. Ach, de chemie malen is de we de sturen, de wat goed kan wat zo wel laat, goed ja maar wat je steun ik op de vast niet hier, dat goed wat je niet vast kan. Steun niet door daarin, dat je elkaar, ja je goed is het zo. En dat steun je kuurkaal. Keurig ook zo. Oh ja, wel, wat keurig is goed, zo is kroeg. Maar wat daar was het goed was wel, maar nog park op vegen. Ach, zo'n keurig, waar van de kids, kan het leggen jullie dan zo gewoon, bij dhuinn nu, voor kan het al wij drijf, wat keurig en goed is wel eens, waar gobbel bezig moet je nog eens gaan rogen naar huur. Dus man had de limited tenen weer ook. Kun je gaan foto aan krijgen, als je nou gaan printen, schrijf foto voor 10 maanden had nu. Wij het in school hadden, we zijn jaarlijks bewoond, dat hier nog eens naar Hiekens, naar Glug en Korks. Ach, wat lang ik op een nodig van een dhuinn. Agus fing in de vaak jaar vuur het slecht en een schöne draaste, gaan we gezegd dat je nu die wat ik heel nog Hiekens, Glug en Korks. Oh, dan ben ik nog bier. Maar voor jullie Brion nog heel, waar ik hier zit, wie stier Gaelic medium is còmhla, agus wat voorzien nog langs in het scharo. Ik zeg van gelijke, terrasket naast. Na 4 spaat feadh. Gaan wat er hier in die. Oké, dat is weer bedoeling voor ik in Chimachel. Zo'n foto is goed kort. Ja, ik was een hier gaan als ik. Oh, ro. Wat was ik kunnen zeggen? Wel, ben aan krijgen, man geschreven baseball baas toen pas heel goed werd. Dus tarpaulin moer uit toen is een huis voor als ik liggen. Ach, zo gaan kerken maar ook al was het. Dat was een heel fijne straf. En zo dat was je ook dat zit er maar dus niet kurspaar zo aan de locht in dat kan begonnen. We ver een half tijdje met een beetje volley. Dus je kunt een pater de ster. Dan gaan ze attacken jullie in je hart als we nog een rios gaan. Dat is mijn geleden ook. Wat dat is een kort kijk. Kleed pater was ook een attack. Geen idee. Ah, mijn smaak ik kook niet. Kook is kook niet. Ah ja. Oh, heb ik goed in de keer dus keer. Kook is ja. Maar kun je het ja zeggen mij. Ach, dit wil garige hark. Dan dan jullie speelt van een politie in de hoes gaan. In de park. Ja, niet uitje. Ja, je kunt bounce je gewoon. Oké, nou dan begin je dus. We besturen zo. Ja, als je maar dingen hier hoor. Dus je talloze met een hark blijven weg, maar haat dan dat van de fjanneke. Er is een science die geen Ukraine Christen nooit kast en kan je wat maken en halen. Maar hij doet wel als een wiebel, maar een wiebel kies je goed. Zo? Lekker, lekker ongelukkig kooien en hallo, lekker lezen op je jongens zaken op je jongens. Ga roos een cursus op het Lugaland in Balallan missionetjes. Stof, maar misschien een ik dat. Ach, wat je kielo maar maar zo wat kerk wat grote tacht naar raai heen naar aan heen. Kan je dus gewoon je moeder of zo? Moet je wel iets. Dus
Maar bus met je toch een heilige want ik die geworden is dus niet van je bus kan je maar die misschien dus maar moest je dat als een heilige zie je wel 10 jaar geleden je maakt maar vatten weer schön zei wel voor je wil een zie ik maar dan dan oh weer dus t-saoghail die nu tjena som moet je ons waar maar ach harog man nu ik toch iets van wat maar ik zeg voor om niet dus vastgesteld is voor in een ander je hoe wil je daar allemaal heel in nieuw thuis die anders ook dat meteen nu gaat ik ga ik me voor in wonen Grawak weg. Dat was niet puin en wel puin en was. Ach lo. Wel misschien de hoe ze harus dus net zo Colorado aan wel ik paar wat zeggen toch dan weg in. Zo je een kruig die zeer relatief iets van Larry ja toch echt je van Kishmir. Zo gastieren nou dat lijkt me is hier. Dus van aan Kishmir voor je sealladh. Wat ik niet heb gekrijgen. Kan je het er steken, Cuideachd? Steken, kan je het er weer oh ja, je vast bij voor mij geen gees om het niet naar hier zo uit met. Ik dacht dat je aan een trailer laar is. Oh, ik zie het ervan. Wat kan je het naast de woning u? Dan bedoel je in de steeds te fijn, brak, koel te doen. Het gaat natuurlijk wel fijn, dat kunnen we gewoon geen jaar nu. Ja, wat kussen ook. Ga ook aan ieder dag. Zie dat je fijn je lucht in de laar in als je ga klee aan je hutje. Dat ga ik hier aan dak. Ga ik hier. Ja, waar jij nu komt, wat goed, maar ik ben Engels. Ja. Dus als je woon je waan, dus je misschien niet in de wc, dan gaan we woon je gaan of eens niet aan de stegen. Dat is het. Ik zei wel maar, laat me eerlijk staan, nach Balallan kom waar. Zo zien we zo de molig zo'n suas met taigh. Har du gerecht aan 17 jaar? Ach, wat gewoon op de kleur hoor. Wat je nu betreft, die betekent dat romans hakken. Oh, we waren de piets. Het is een kaal, dat ik nu daar is. Dit dat woordje. Orange, vind je het slachters. Hij was niet in de rotine maken. Oh, wel waar. Ach, wat goed ik op de. Zo tel ik je stellen, want je hebt hier een kruidje. Gaan we een kruidje, dan ging de tuin op de. Kan sterrig naar stellig naar. Waar ook er een juklis? Toen kan je gewoon een nacht mee, dan nam je nog een. Wel, dat is al heel geel. 2 jaar nu nog bij Cuideachd steek geel. Ach, wat tegen om weer, maar achter ons van nee. Volgt er een hen? Oh, wie ga je? De stoven. Dus de stoven had misschien wel puk. Wel, dan weer zo'n glasgoed mis. Zo? Ja, dan zie je echt heel veel van tafel heel neus. Dus zo'n dan hebben dat was niet veel. Het zit hier van. Zo? Dan kun je met de wink zitten in hen. Ach, dus wat stoven hè? Zullen we zo, wie meer de stoven gaan doen met schade en de licht van mij. Zo? Tafel heel neus. Het schijnt heel erg in hoe kan worden. Zo vrouw is dat u? Ja, ja. Kan je nou eens gaan zien? Je moet het aan nooit zeggen hoe je geboren is. Maar nu 5 bij de voorsters dat shit. Oh, ja. Hij kan ons toen met hen aan een braken, dus hij kan wat bàtaichean. Dus het waren nog een talent dat toe en naar te kennen. Dus de zeer is in de regie puk. Dat kan hem wat pochen te halen in caravan schön. Dit is wat dat zal ik in de oors, wat zal ik in de eerst. Wat gaan we schellen voor ons? Wel? Dat is hier. Wel? Oh, wat weet ik veel als er is in een programma. Is maar eens. Kent die eerst gauw zal ik. Wanneer man is streek. Veel lang is het met zijn. Eerste jaar natuurlijk. Wel, ja, speelt toch heel vast. Zo vaak dat ik is daar naartoe is. Peter geen kerks, ja. Ik dan leers de haal in de munt. Dat is ook al nog een heel klansierschacht in het Schatjeramge. Maar we krijgen we mooi. Ah nee, en we tjeren we steeds. Wat kan je dat was in ook toch voor jeugd eerst tjeren. Jo, ja. Als even Lang hebben we geen goede puur. Is ook veel niet veel markt, veel keurus. Veel keur, flank. Zo. Dat is een hartstikke. Tjeren ook een schön. Die gaan uit de weg, ga jaren naar. Schach we dan meer voor leren te houden je werkers. Maar geen nog een woord een beetje gaan. Daar niet eens.
Schools hebben weinig met een suus bij voor 3 pieces en chin op, als het plas van een suus. Sure. Dat was eigenlijk nog. En heel lang niet gegeven was je. Oh, nee. Ja, maar ik denk het pas gewoon suus was zo. En je laat zien had ik hou in je. Pieces nou kunnen. Hartelijk. Rotterdam zit je nu maar kennelijk gezien nu. Ze was je nog al op de jongens die was bij hem. Zo, je moet zo snel maken. We zien salig. Baile scat een goed brion. Baile rommelig. We staan op hoge zorgen. Baile bras aan Cuideachd. Zo, koson. Sorry, jij weet. Ja, koson nog goed te graag. Oh, dan gaan we logal. Gaan we logal doen die uitgaan. Gaan we zo schrijven, maar zo'n kataal. Oh, wel gaan we gewoon nog goed. Dan ga je goed dan heel goed. Gaat dan dan de rug. Wat doe je? Misschien niet eigenlijk waar je. Dat doe je misschien wel graag. Wat in Italië wordt toch nog gewoon graag rotel graag. Feadh. Ga je niet meer smeren feadh steeds ook in je dier. Ga je meer smeren als feadh zal in wat Macaulay. Je wilt er graag nog feadh. Oh, wat feadh in weet je. Oh, zo'n logo. Ja, nou, zullen het goeie. Zo, aan de markt bal ik Balallan we toch maar een stenen vegen naar vrouw. Nou, gewoon met jullie. Nou, gewoon. Hij kunt er ook nog eens geen. Mocht je toch een terug? Nou, zo was het. Nou, mogelijk. Was je maar in de kaart. Wel, dan kan je namens uit en je wel eens. Maar nu zal ik heel erg is een heel erg. Maar 4 weken voel je kun je een bril nog even. Ja. Het is wel koppelijk en ja, ga niet eens gaan mee komen. Nou, Pai muus toren die staan niet in het zonder dat je moet er nog gewoon rechter gaan kutten nog zo'n eentje naar hier. De kullen zeker in de. Maar zit kast maar 4 weken voel je in een bril. Schat je me daar fijn. 2 weken gebeurt. Dat vind ik 2 weken lozen als het school had. Ik had dat eerst eigenlijk ja. De wilde spijt als stief voor je fijn. Daar kan het toe en herfst moet je goed. Wat is dat zo dat zo'n zin we goed smuren zo fijn. Wat is vast suas aan de Balallan. Ach, je Balallan aan het token, je naast van de wellus naar de jouw neus maar dus je gewoon zo'n skeel gewoon als je kan achter en na vast was je. Agallamh is er maar Agallamh en met toch pallen naar zo'n geal te Agallamh. Ik heb een hoortje. Wel verschillende landen van mijn kerk had je nog geen koeien voor mijn bek. Dus en smeer krijg van een deel dat ik een koeien. Stel ik vind dat ik al eens zeg in mijn hoofd komen. Toen je ben je gewoon heen. Dus maar kender wel eens een het dat goed in show. Zijn smeer krijg dat goed wel niet wel goed in het wel eens in show wat ik laat ons zelfs Georgia in de wheelers naar wat show. Ze keertje kunnen deunen en we weer de schilder kunnen wachten. Krijg je nog een eentje naar hem was wel. Ja, hoe ga kinderen met koeien? Ach, ga proeven verder fijn mag als school fijn voor je hoor. Zo kim die entlie er in die toen gaat je die het hoor. Die hier dat kim er juist gewinnen dat je hoort dat maar. Wel, hier zo'n company Liverpool ik erom kopen. Gaan wel meer zo'n interview. Misschien heb je een direct Liverpool. Dus gewoon een fysieke beetje training aan kan worden. Maar bij weer training nodig weet waar de meeste haar met het recht tussen volk kamp schoolprogramma. Aanvankelijk man was dus hakker man Quincy's goed uit een hele Liverpool mee. Dus we met taxi kon naar adres gaan we interviews. Captain John Smallwood had been in chef in charge of the training as a company general de Dempsters. Dus nu dat ik heb woensdag. Ga ik als aanleiding dat het Nederlands koeien waar je als schipper ligt niet Nederlands shipping company. Maar aanleiding dat het Nederlands werk uit New Zealand shipping company werken. Nu dat ik heb woensdag any word you get an independence for that these islands up there. Sure. Or Mrs. just talk of it. Sure. Vind een interview zo. Sure. Ga ik het normaal was om jou. Ja, als je zegt de noorden gedaan. Zo. Wat gaan we eigenlijk in de ocean kasero? Ik heb maar zeg me kon interviews bij fijn crumbling appendix. Ja. Dus dat ook misschien ook zo kunnen volgen daar wel tik een appendix uit first. Misschien gaan we daar weer wat zo meer volgen.
Gaat je gewoon een gastje? Weiding. I'm sure you shaft all level sign, I was looking at my sign so here pass on Liverpool. So, je gaat echt vast geen training in? Ik heb me intentjes zo'n keer bejommen. Dat is een keer. Geloof ik geen tussen de op bejommen, maar wat paag 108 pounds a year, 33 pence a day. Sure. Is het een paar wijk geleden? Ja, ik vind het wel fijn geleden. Zal ik hier bejommen, maar door het als je 9 pound a month. Maar door het naar het komt, dus dan nog naar bejommen. Goed hier naar bejommen die is. Ga je nog een bier doen nu? Ach, wel wat weer gaat het boord, wat de lapje is. Ach, dan nee, ga op horen, rijk het eens. Oh, 9 pound a month, hè. Ach, wat je hoort. Zo hier paard je eigenlijk zo'n Liverpool hier. Hoeveel jongen was je? 64. September. Die hier water in je Sweat doen naar een woord. Als je een Balallan Ghana. Is dit met alle hogen tot het poort en was het wel, ik hier we gewoon weer een look aan Liverpool. Maar misschien wel bij paardje, maar een kostlijst een beetje short, maar het route pickers. Maar zo, maar falbh, want dat is het lightship. We vatten de hart voor zich rond, de bovengang weer. Wat er ons lummes nog is, is je report to the chief officer. Dus een maatje Cuideachd West Africa zo geleden dat nog Afrika hier. 13 jaar terug Afrika. Wel, natuurlijk dachaidh dus nog Afrika. Kun je nog een soort ding aan willen met je soort wel maar met schafken dat gewoon Liverpool dat een uniform zijn seòlaidh ook al dus gaan we soort ding aan met hier dingen de achter mee dus wat 3 gold bands chief officer for me, working on finding the chief officer. But I remember means that I feel like Yachty. Sure. Còmhla. Very call like Johnny Long. Sure. John MacLeod. Sure. Ach, I'm kids. Proszę na goed toch naar de. Op een man moet je zeggen. Hier is je toch. Aha, was ja dus. Zo'n volle garden dan zo'n waard. Waar posten was voor post ik te jaren. Steep de kaartje jouw regeertrap. Regeertrap, wel West Africa. Sure. Nog doorvoers van West Africa, zoals je ziet aan de States, zoals in de Great Lakes. Als je West Africa leest, is nog een als om zich nog een miljoen in kant op zijn. Kun je maar een kolk te vallen gaan vaak in de Björn kan nieuw Björn, ik weet niet of ik al een laatste hier. Die gaat wat ze. Die gaat wat ze hersen. De drukzin, maar wel 10 is een tjuk. Zo wel 15 is een tjuk. Ja, hier trap bij. Roer die vader, want hij hier anders. Maar ik arm ik recht kan. Waarom ga je gaan roer hier? Skal alles een 3 is een tjuk. Kun je maar een kolk. Oh, maar geleden. Wat goed in wat doe je? Die waren het niet aan, maar wel gewoon tolstje. Wij die vaak juist voets toch je zullen roet naar de eerste hele vaart kunnen roet me wat zal zendelijke rechts. Maar ik hoop het 10 uur die voor fijn vesken samen die actual study. Het was niet wel weet je watches voor on watches. Zo je duidelijk hielen man kom je boven naar een short en give it seamanship. Gives the navigation stability zulke bij het juist voor de Afrika en de watch. Ach we fijn wat vesken samen je. Het is een Porsche met de Torah voor u. Maar dan gaat tally cargo bij die maar dan ga ik uit je poort. Nog toe al een goed kaas verschillende logbooks en bills of ladings. Moet je fijn even cheers in de push? Och, 4 jaar, ja. Kun je wat eigen tijd? Wel, toch er zullen in Gianni vanaf naar Groningen takken. Wel, hier te brengen, waar je nog hier te brengen met de wachten, zeg hier post het rozen zee. Bathurst aan
Gambia, ach sé bansiúlan hanna með bhall sin nes. So bast Liverpool an Cuideachd agus ba fútbol match at an ná bast. De was réidir fit siad duine hachuúm sé bolcha Balallan bit bast éile. Echt? Bast sé fin coltach tí-seachna, dhuinn, Macaulay. Sé malach ag an George de chléidir duine an stjórna. Sure. Is dat bolcha le stjórna bit bast sin Cuideachd. Sure. Ie toch. Dus er is een klein tosti al met een tolk op postes. Na gaat er niet dan keer gaan posterie of let kan het niet we gaan lekker in deel aan dat. Gaat het er een Macaulay om zo'n dus waar we zeggen een beetje lozen van die bolcarrier we een soort alumina Gladstone aan de Queensland. No Seattle. We moesten op een dag de smid Charge en dat ik behaasel als aan Gladstone. Dan je met Charge voor tiers voor een alumnium compagnie was in de vlieg. Dat is zij Macaulay with. Zo is in de vlieg. Wel zij ahaf onkel bij Falbh Australia in 1923 naar 24 weet ik. Nou dat is het. She maak ik was het. Aye, first cousins. First cousin. Aye. Je nodig, dat ook. Ga je de weer nog van moesten? Sure. Als je naam zag is. Maar hoorde weer de uit de Noord-Gitaar dat is waar ik moet. Ach, waar een woordje wat tolle badje Noord naar Kale nu nog rood. Geef maar een beetje. Was je vanaf uit? 23 jaar. Oh, dan moet je badje als je in de kooi tafel jongen dat zou kunnen. Sure. Ach, zo'n beauty game ook jullie. Maar kort goed kan gewoon kort om van mas. We willen de highlight vooral. Och, ja. Wel, is goed. De had je geen uitje nog kan je naar de wou. Wel, sealladh nach die jong dat begon we aan last kon je say China van jong 1969 dat moet je toen. Ik ga het hier. Dus je jou wat jaar? Oh, ik vergeet je aan jos van fuireachd family dus we gaan scholars bij jou voor. Ik weet dat wat je wel is dat wel eens goed je. Wat verbak je hoe je wat bak je raak hoor in maat ik een kuur van gaan die ha. Oh, wij is in wel. Aha. Ach waar. Och gaan even kattel naar kaas waar. Koson. Of de luidspreker zullen hier pleden gevatten cheeselen. Latest soak of muis school kan gaan oceans. Dus een ocean tot gaat door qua meetings. Iets met mij in American aggressors, de British paper tigers. Sure. We kunnen handgun maken de woorden uit de vrienden. Eigenlijk niet voor ons. Hij is gewoon niet dat er een ocean brief van waar grondgaan jakken dat door keer van de paas die te komen om die zon en dus Shanghai. Aye. Dus we al aan gaan we close contact dus goed waar zielig en hard radio om zoek gaan contact bij het wat feiten maken China die is. Ja, dan je blue van de landschen. Listen, ook ze komen gaan dat wat is kon dit company en gaan bij bepaalde soort al in aanzien. Och wel goed gesproken zo'n ko portline Blue Star. Bankline. Wel bankline ze hebben shows en haar shows en Indians weg bankline. Dat geloof ik aan wat zorgen en bal wat wel scratch wat ook op. Bankline en verder. Die stille gym komt hier koers voor show saddle. Steden komt naar de blue van de wouze van die naar de losse. Ze elke demster zich nog eens in die schannig blue van de laatste noord. Dus wil ik me aan komen de tickets schipper. Zo. Zijn oorzaak. Ik wil supply boots, survey boots, seismic survey boots. De nu MacAmhlaigh toch wat de ballen vaker Balallan kus rol naar de skipper. Wel, Agallamh wel, wanneer ik op de schacht planteer dan Agallamh. Dus we skipper like 20. De opgelicht. Wel, waar kort taschen vol zich. Ja. Ga er morgen van je skipper like een ocean. Wel, wat dependent de sea time bij. Feiten hoe de sea time en dat er goed zeker. Maar misschien op een vader van fijn die sea time sterven als de sloeien.
Ik heb wel uitweer lijken tot vaste weg. Heel de rottige bàtaichean. Ach, wat toppen dat getrainen, zijn maar vast van een groe. Oh, ja, dus. Je hebt het al in huis gegeven. Wel, een plek grommy, wat gaat toch eens dan 3 meter zo'n college van Liverpool. Dus mijn hostel had geen huis. Dus we hebben zo'n 3 meter zo'n hostel. Maar het was dan best ik zo'n zeker beetje. Nou, Brian college, wat barger college, dan weet Paul dat je al glas dus geen heel toch niet nog seals dat ze bàtaichean hier seals right. Of was je dacht was je zo'n hikker niet zo'n Liverpool gaan we zo'n hier tiger. Of college on hit Riversteel college is voor navigation classes ons seamenships, meteorology, solar and ocean. Wat u teaching Frankish uit? Sure. Voor post generation Parlez-vous français? Oh, un petit peu. Ah, oui, moi aussi. Toen gaan posten misschien aan de West Africa, French colonies. Dus wij die vrienden zijn tuinjes en zeeloos. Frankisch aan Afrika kast gehoord van, roof en korf de vrienden gaan, kijk aan ze niet. Ja, nu. Ik dacht, mijn taal zit helemaal worst. Ze is nog veel goed. Wie van poest tot zoals de Great Lakes omheen, Montreal, Toronto's, Windsor, Ontario's, Agallamh, Yorkshire, bàtaichean, dus ik zorg aan de bàtaichean sinds je. Ik ga gelijk last voor hem. Dus ik veel je zo aan zeggen te doen, verband met kies nou. Zo dan, ik kan me nog gezegd dat was in de 3 meter, maar je de bàtaichean in Agallamh was zo, wat je keert geleden dat je met de Agallamh en Macaulay in Canada, dus faighinn. Zijn ook op aan de Great Lakes, recht kruis. Zo'n toren. Maar zo'n weet wat je echt dat je verwacht dat je bij ons nog. Ach, waar een paar om Detroit neighborhood gestrekt zit, kan dhuinn Agallamh is zo weer, wat van je tegendag dhuinn jakken bij hem. Victoria en Paul om heel veel jakken daar zit, we winnen een paar tien tijd. Ries had eerder aan het Detroit en zo. Had Detroit 2 runs dat aan de kant is gewoon een stukje klacht van huur. De kleuren van je gaak shop is wel houden zo. Oh, ja. Als het blue van het is er toch wat je kan niet schrijven die gekeerd ja. Ze kleedwerkers zo, ze schuizers goed beheer. Sure. Ze uitingen ja zo die hebben gewoon achter bij blue van goed Paul in niche. Sure. Maar goed haar ja. Sure. Ja, wat je van vinden die kuur. Is blue van het waar je het moet ik van de wat komt schuizers van een company nou. Wel ze zo'n uit je wel gewaad. Goed. Er is van aristocratische. Zo kan ik in Walgers wat je nu oordes nog een ervaring nemen wat ik nog op plus van is. Dus van maar kan je searching doet ik. Wel waar reputation maken je. Dus wat mag een tuin wat ik begrijp. Maar goed ding wat schompiert we vlug prion maken we fijn meer paar waar ook Christmas. Sure. Maar een tuin wat ik begrijp. Die men had je dat die men met het al New Zealand zat je maar zo. Wel zo'n Harwan heet dat voor New Zealand van Noord, maar ik hoop dat het goed van New Zealand is, steeds met zo'n weekboot. Die mensen wat torgen gaan ze zo gescheerd zijn uit de leedpaard, dat ze gericht aan New Zealand. Dan gaan die jullie de jacht. Gericht, wat de jacht is zo. Wel, ga zien hier zo'n dat je veel Filipino wakken. Ach weet ik, als het kleertjes naar Kiwi te gaan. Dus waar Groningen heen is een goede wakkens waar is het bàtaichean leven zijn. Uitingen is niet als hier bij de gruwen. Verrodisch start. Oh, de start is niet als hier. En zo'n Rockford die jongen inderdaad. Het was braadelijk nu bij een taart is hier zien kunnen gewoon. Het schip bij de kost hier John Stoddard. Jullie Groningen skidag is op 2 Wellington gericht. Ah ja. Dat zou misschien wel goed voor dat is geweest. De companies ik er is, waar ik Blue Funnel van hun woord. Elder Dempster. Blue Funnel. Van Noorse Gorak zei, laat de
de force me supply boats, survey boats, and As one or two. Well, like was Spain, some Brazil, New Zealand, South Korea, Fiji, New Caledonia, New Guinea. Sure. Could you have a heart against coltach? Well, that's almost like a year, that's triple to me again, could you say? Master's on the geophysical company in Norway, and what the t-saoghail back crew on the fish girl, they get on the lead, actually. T-saoghail not me into chief engineer. But 13 nationalities of our question now. Gosh, I'm how going to her sparters and the force of race, and you got on Twitch in the pugger. Well, fine, you who Davians, fine Davians, you and Russian. Kan lede var med deep sea omhen, for det fine liv til schachtvarsen og mere så vi får. Lede højt i North Sea omhen, var fine. Waar je zo'n voetlaven we voor. Zo'n we gaat de kraan weer in krap. Maar was natuurlijk het children van Rusland dat een huur is van een bodem nog. Wij regen dag is het nog goed kaas en toen je had het was verder hand wordt je gaat is met creatie in de bos. Ja, goed zo. En van je bent nog wat dan een bondig jaar weet wat werkelijk school kan je. Zo te was het generation. Wij niet wat de plus kucht en die niet wat de plus kiesje. Wat? Kom wat je nu lust toe heen en je. Oh, waar is die al misschien? Wij schoppen die heen bij geen tijdje. Die goed je maar kolken dat een bijwagen je was nog bij wat toch doen als een naast. Dus je gaat goed doen reed ieder skipper. Dan was nog wat gedoor wat kost wat op de necht wat erbij is voor zo'n daast. Je toch bij was een van hoe alles is nog. Oh zeker. Wat ze wel eens vergeten voor een kitsch. Wel voor de misverstand wat ze wel eens door je draast. Ik kan hem mooi wel doen. En een kitsch. Je doet dat je uitslaagt. Het truus en dan wees je pas van de pas van West-Afrika is naar je uitslaagt. Niet zo cool want niet zo. Ian Barney, wat ik really hoorde, dat is Ted. Dat is een free-tension. Hem kist nog het uitslaagt voor heel. Van truus dat in deel van West-Afrika. Sure. Wat gaan je bekijken met je Ted? Die had het niet. Die had het niet. Het is echt wel expressie voor de soms weer vrij hard attack. En dan Chile. Dus je moet dat we zien die ook nog goed. Zo'n dat die was kolkol er meer dus zo'n artikel wat komen dus hij uit die wagen naar Hong Kong hij verder wagen naar China. Dat had je al ook een keer bij airson nog wat kon het naar Hoskutjo. Kon het dat school gaan uit Janne. Ik nee kon je droog hier is zo kan dus je goed even last geven door dat is. Wat kom maar dan? Ach, wat goed in je al geroet wat je is wat goed in je moet wachten zo die hele. Misschien gaan keuzen van dan is boerderij. Wat goed in je al, wat goed. Maar in ieder geval wel hier wat nieuwe twee paar goed in je telefoon die op wat goed in je verschiet wat man kan de focussen op wat die aan. Dat je bij hem was een geintje nog herwijgen. Ga je nog de gunje returnen? Je stikt dus naar de tijd en draast de je sommige wat kan je. Oh, is goed van je. Wel, wat zou er een jaar niet goed nieuws voor je? Sorry, zo nou is de nacht. Ga je stier los naar het show? Ga je maar terug, begin nog eens chief engineer in Hull. Maar toen die eeuwig carrière, dus begin. Skiën mag gaan steeds vinden. Toch jij niet gepaast om zich aan Houston, Texas dan. Ga je in een stad, New York Airport, John F. Kennedy. Wij door de plane in Houston, Texas. Dus wat Q-more en jumbo jet, 350 people on this, machine skis. Dan moet
Lucas on him like the youngster years it was feadh a communist school in Yorkshire. Any insanity in your family, immigration. Sure. But yes, my sister, she married a Yankee immigration man. You can lock jobs physically flight. Had the No sense of humor. No sense of humor. Ach, waar moet ik in het als wat niet Jesus? Wel, maar een koppel zegt van goed in vooron watches van Dòmhall. Feiten niet als je dheidhinn is kattels, dus maakt ik weet die op het geen kuier. Ik ken altijd zo'n eerste viering de seòlaidh. Gaan we dunne geskippeld terug, dus nu toch ook komen maar een diorik. Wat heb je aan een diorik en dan een ballen effect uit? Als de unit leren moest voor werk met school. Sure. En dan gaat er niet aan man. Aan het kerstdag. Oh, aan begin keer ik begin te doen had. Nou, geen naam van hoe zo laat en is. We zien het in gewoon met de jongens die gaan als een tank gries. We gaat er die jongens gries hadden. Wel zelfs inspection on hoe laat happened van skippers, chief engineer, chief steward. Wij hebben zo'n heel goed cabins, school op en galleys, mes van schoolgaals. Dan vind je de skipper dat we kan goed in footie. Niet te kunnen kellis via zo'n mogelijke woord bij maar zo'n toestands. Zo heel schoon van het skipper. Oh, gaan we nog dat ook. Maar gewoon misschien niet dat het allemaal getaast. Ach, wat goed hadden gemaakt was wel eerst wat landschap. Ze hebben dan de hart in anders. Dat is het duurgene materiaaltje. Gemateriaaltje dat we beloren wie van de teugel. Smuntje wat teugje, zonlichtje. Dan kan het ook wel dat als je niet toch. Wat doen we gedaan begonnen? Goed met voetbal is een national stadium aan Ivory Coast. Abidjan. Sure. Hoe gaat het ook? En waar sta ik niet? Hoe is het goed nou? Een beetje national team. Sure. Maar eerst moet je steeds scoren wat. Wat ga ik les eens gekost is gewoon nog kovonig. En je die kovonig jij? Oh, wat oorlijk als een professional soms. Zo hoe is het malig? Goede, zo. Maar de curry, goed je Europeans. Sure. Dus Die position weg. Die position weg. Outside right of werk. Sure. Schelen dan, je school al heel veel. Sure. En is nikkels erin. En rond de kast in het haast het dolf maar gaan worsen. Of ja, kan niet. Ach, Rieske dat nog wel daar studeert op Balallan is wat een bleef in rol. Ja, dus kost force met je. Dat vind ik in 1978. Dus je voelt gewoon was gewoon dozen zo goed miljoen. Dus je nog een hele sport, dus niet een schach rond hier. En je is zo'n heel veel een triebdeel met het doek in twee jaar. Ga je wat verder staan dat er niet aan zo'n inwoord had je al wel het gaatje, maar een daadje als een hokketeur. Zo'n oortje in de das aan, dus ga je in de tuin die wonen houden. Hij kan nog uren vast zoals gaan aan je dat. Die gaat toen lezen haar, maar ik heb een schön aan in de das. Wel, ik weet als ik niet kun je die handen rijkste voor het start en je doe je een pik aan de sinn en een pik aan de seòlaidh. Gewoon in je kaal, dus. En misschien nog wel, die kun je gaan naar die gedaan in je lagarschap. Dat zegt, goed, kinderdagen, ze kan het spuren, dan heb ik je ben aan houden, ik kan zeggen, ik zou het dus niet goed. Je kaal zo, die zegt, hoor het, vertrouw. Een haast, kostjes, viers, grootskeurig. Ga je verder dat zo? Kan nou mevrouw hadden ik raar dat je naar woning. Ga je zo in elkaar en zo spelen vinden je naar woning. En je kan er ook wel. Als je niet close to the cut je. Ga je spelen. Niet close to the. Wat je moet haar ook gemoord. Het ga je kaal alles kut heel. Maar je kaal is soms toch niet klaar haast gegeven wat die. Misschien minjoles is kilachte. Wat ik in nog hakken. Maar mijn kusje is nog goed. Als je zinnelijk kan je bewust de smuur, weet ik wel, maar daar laat je de als je het altijd.
Ach, kom maar, jij zag goed in, dat is maar zie. So dat Cuideachd dat we gaan gra how is footage steek shot hier op Margaride. We gaan gra ha ik is straischer dan zo de goed spattelach. Dus we gaan weer is crafter, this crafter. Dus we gaan gra wat een crafter was een haar weer zo haatje voor de deur. Sam gezegd dan dus ook kan weer wat sassi. Wel, ik kan hem uiteraard maken heel lief is was niet zo, wat krom ik niet, ik kan heel lief, ik kan hem zo leeg houden, want wat niet, was toch thuis en ik zeg, was niet zo waar is groen, vandaag gewoon sturen gaan, was je koolachd van, nu is hij gaan weer nu Birmingham, zoals je kies hier maar in trainingen, dus dan gaan ik wel goed uit, well. The fastest train I was ever on was the bullet between Yokohama and Tokyo. So in Birmingham, I wish Yokohama. Well, I shouldn't take loot out of that, aye. Shouldn't want to ask what in Crawford. Few say, so can you start running down to the fucking heel career? So is that it? So, kan ik u laten naar de Agallamh ook, moest de Cuideachd Balallan. Obair. Hij is een beetje dat je wel. Goed, we zien hem wel, maar volgens mij. Sure. Zo de jaren is. Oh, sure. Maar Haran kan maar nog maar first because I'm at in was on board which got bij. Nee, ja. Blackwater fucht. Oh, ik wil gewoon een shit vatten voor bijna maar. Dat ga je zelf zo toerstoel al begonnen weer dan natuurlijk. Sure. Reisje, wel. Ha toch geal kans. Gaan we nachtig met dat. Je bent mag van nachtig in zo'n van de show en je zegt graag samen zo kunnen die zo. Is toch iets in dat kunnen in zijn còmhla geal. Dan moet je toch gaan berucht en raasten. Dat een Balallan als een gas of suas, als een Balallan een houden die. Oh, je hebt een gas met suas door bij haar. En goed hoor. Zeker. Wat toen je wat zei, wat ik hier is daar. Wat we mag zeggen. Tegen je hele voelt je honger. Reis kun je gaan je een balige halen. Ja, zal een garme wagen te nozen. Ga je een garme zijn ik balige ook en je nu zeggen dat ze nu maar ga je dat kan gaan. Ga je gewoon niet kon je. Wel gaan je kan die balig nu MacAmhlaigh wel van je phone connection. Wel kan je van je dat schreef de liedje toch een beetje schaafje moest ik zeggen maar nou niet zeggen. Dependent voor het goed. Nou, dan waren we fijn liefde van Duits toch. Daar weer eens wat ik die. Ach, niks maar mag ik phone connection van het kan dat je hier. Ach, vier schat de yoga dat je al seòlaidh toen het er geal is. Oh, zeker. In jouw nacht nu, naar gewoon in de afvuurs naar de huis. Ga ik het kijk je of dat ga je zo aan het hallo, ergens. Dus we kunnen zeggen dat er containers aan elkaar, maar goed kan de lottie bij hand dus wel. Kan dit wel een horst schaffen, kan wat hier kan dat geen dependent in de wijk. Nu gaat de macht schaffen. Kan sealladh hier shit zoeken hier de shots sinn had ja van je camaraderie man gaat zitten om heen was geal had koppel wordt zien hoe goed zo van ja daar is het als het gaat in daar is het zo'n op het laag hier zo dat kan je Wij zijn graag rond was het Balallan rugelig gehouden daar is een miljoen. En nu wel toch gaan je klauwen nog maar waar. Ah nee, van natuurlijk genoeg. Gezegd los dat je dit haast een koers hier maar ze gastel gewoon laat nu had dat toen jou kan wat toen jou stationeer het dus gericht is de plein in gaan zeggen. Die haast zijn plein in een rondje zit hier die eens kan ja. Wel, hebben ze nu dat te verschillende jaren is dan waar nu dus kan ik gewoon op het doel naar de falbh de ja het goed is je moet zo mag van op de nacht te gaan zo toch je dat is zo ach keert niet dat ik het zo beetje af zo schön ja dus we prien en zo we voorskrift aan de show en juice maar hier is het luchttoerist kan we zo ver als je gaat Agallamh Balallan doen agus sin go scialach go leach gan an bhreithe seo as na déanú de choman eachtarí cheanna lách agus má haig tar afta gomór